Oh my god, ik heb nog nooit gespeeld. Annuleren, wat moet ik doen? Oké, ja. Online opspelen, oké. Dat wil. Foto's? Is dit het? Is dit de hele game? Oh my god. Wat een leuk spel. Het is het toch niet alleen. Mag ik nog? Waarom? Maar toch een fucking foto. Terug. Mag ik ook? Ik kan helemaal foto's nemen, wat erg. Dit kost geld. Nou. Oké, welke wat voor wat? Oké, deze. Oh my god. Oké. Hey, als je dit allemaal kan... Oké, dit kan je dus allemaal aanpassen. En je kan met één auto een hele nieuwe auto maken. Wat de hel? Oké. Rijhoogte. Doe dan maar super laag. Achterover. Zo, staat dus. Oké. Heb je ook een turbo of force? Ja, oké. Max auto bepaald. Nee, ik kan het niet aanpassen. Deze kan 30 km per 1000. Nou, oké, 1000 km. Nee, alsjeblieft. Pas je over hem.
Fuck, ik snap er geen reet van. Oh. Mag ik dan nog vergroten of? Anders heb hier nog op oké klik. Nee. Oké. Ja, ik is echt ziek. Dit is toch gewoon zo ziek dat je gewoon fucking... Oh my. Ja, mag ik racen of kan dat helemaal niet? Of is het... Auto bekijken, achtergrond wijzigen. Ja, volgens mij kan ik niet racen. Ik ken het echt niet. Mag ik racen? Raar. Garage. Ja. Heeft iemand uitleggen hoe dit werkt, want het is echt raar. Ja, het is eindelijk. Of niet? Ja, toch? Mag ik racen? Rij. Ik snap het. Ja, volgens mij wel, hè? Nee. Dus ik natuurlijk een 10 jaar show, of niet? Ja, leuk, maar... Ja, zie je auto, oké. Kan gewoon niet. Ja, leuk. Leuke game, man. Hoe de fuck racen? Oeh. Ik weet het gewoon niet. Maar je kijkt hier gereden afstand, dus je moet er zo rijden. Dus wat de hel. Is dat toch wel bullshit, want je het gewoon rijden? Maar hoe rij je? Aha. Oké. Maar ben je nog even wat ik moet doen? Ik heb... Ik word hier niet echt blij van. Waar de fuck moet je racen? Waar? Ja, maar... Yes! Jemig.
Rechts. Oh my god. Hè? Ik heb geen auto. Mama. Hoe krijg je een auto? Ik heb toch een auto? Ik snap het niet meer. Maar het enige wat ik wil is gewoon fucking race, daar kom ik voor. Amerika, ja, nu? Oh. Oeh, oké. Waar komt ding vandaan? Ford. Ja, Europa, dan zijn Italië. Ik heb alle prima auto's, juist. Porsche van nu. McLaren. Ze hebben hier lekkere auto's. En wat is dit? Ik heb even een kijkje nemen. Of is die nieuwe? Oh, dat ding is mooi, maar kan ik hierin rijden of? Nee, ik kan niet in rijden. Nee, ja, dan dacht ik ook, het zou wel leuk zijn. Ja. Toen was het maar zo. Of ik kan het heel hard nou. Nee. Moet ik die hele video kijken? Oké, dan ga ik maar op de telefoon, want ik kijk wel hoe lang duurt zo'n film, 2 minuten of zo. What is sportsmanship? Welcome to the Racing Etiquette. In this section, you will be learning about sportsmanship, an important element in everyone's participation in the online races of Gran Turismo. The history of sports is as old as human history, and the definition of sports is said to be as numerous as there are researchers in the field. But when you get to the bottom of it, a sport is a challenge against yourself, a challenge against a rival, and above all else is something to enjoy and have fun with. A sport is something you enjoy together with others. For this, there is sportsmanship, the attitude you must have when you partake in a sport. So, what is sportsmanship? Everyone knows that all sports have rules. And of course, one element of sport is that you must follow the rules. Ja. But even if you set lots of detailed rules, you can't judge all incidents during an actual sport just with rules. That's where sportsmanship becomes important. Sportsmanship can also be called the spirit of fair play. And in addition to being fair and just, sportsmanship also means that you don't do things that make you look bad. To avoid doing things to anyone that makes you look bad.
That's the core idea behind Q2 sportsmanship that is harder, beyond Q2. rules. En sister location 5 en 5. Motorsport is called a non-contact sport. That means it is a sport which does absolutely not allow contact with others. But in order to achieve this, it is not enough to have a strict set of rules. It is extremely important that everyone works to avoid doing things that make you look bad. Crashen bijna. Yes, ik heb de speler op. Oh. Nou, nu ga ik ook mijn telefoon aan. 2. Various improper driving examples. Ja, misschien moet Here je we er will iets van introduce some weten. examples of improper driving and driving that makes you look bad. First of all, weaving back and forth to block the path of other cars is prohibited. The fuck? Wat maken? Also, pushing others. Edging out others, pushing others off the track. When you are late on the brakes, it is not considered well-mannered driving. Overshooting a corner because you braked too late and failed to turn because you were too anxious to overtake your opponent. This is an example of driving that really makes you look bad. Schiet in, ja. The worst is when you become a missile by not being able to stop as well as yourself. Even if you initially had an understanding of all this in your head, if you become too overzealous in the race and ended up braking too late and you are about to hit the car ahead of you, not only should you hit your brakes, you should avoid hitting the car ahead at all costs, even if that means taking your car off the track. This type of driving mistake often happens when you are a beginner. Avoid interfering with others and start by assessing the situation, and you will start to see and be aware of your surroundings. And finally, how can you protect yourself from these types of accidents? During a race, it is not easy to communicate your intent with other drivers, but by monitoring the other cars around you, you will start to understand the tendencies of each car and driver, as well as their skills. If you feel that a certain driver seems a bit dangerous, or that a certain car is not used to racing yet, rethink and reposition yourself on the track, so that you can avoid being involved in the chaos that they may cause. Je hebt een auto gekregen. Joepie. Oh my god. Ik wist dat ik nu kan doen die ene auto. Toen ik had geen auto's meer. Maar nu kan ik ook die andere race weer doen. Dus, oh, dat was... Wauw, ik denk dat het is een Formule 1 auto. Nou, gewoon niet van een kartauto. Nou, ze gaat wel snel. Nou, kart. Yay, joepie. Even nu racen. Nee. Weer een Nederlandse surf te zoeken. Of een race. Hè?
Ja, sorry. Wat? Ah, oké. Oh, oké. Het is mijn foto's. Echt? Ik had toch een auto? 2 zo. Ja. Ja. Mag ik nu meedoen? Ja. Zo. Wacht even, ik moet deze. Even hier, dan komt het video gesprek. Welke het beste is? 10. Ja, maar welke 10 views op mijn video? Hè? Dat is wel raar. Denk ik het niet, maar kan. Ja, maar dat gewoon even tikken. Ik heb 10. Moet ik foto's sturen? Ja, ik kijk er niet eigenlijk. Ik heb uit de video gekeken. Ik heb verzonnen. Mijn live Fortnite spelen. Ja, 10 views. Hoe dan? Ik heb een paar minuten geënt. Ik weet niet wat het is. Alleen weet ik wel, heb jij een video gekeken? Ja, ik heb niet afgekeken, maar ik zal hem wel even afkijken. Welke vind je het beste? Weet ik niet. Maar wat bedoel je met het beste? Zeg maar, het maakt toch allemaal geluid? Ja. Ik vond die blauwe goed, alleen mensen zeggen gewoon dat je uiteindelijk bijna krijgt naar je hand, dat tot geen gaming. 10 weergaven? Wat? Maar wie is er allemaal? En rood is ook goed voor gaming, ik ga rood halen. Maar wie zijn al die mensen? Heel? Het is raar. Wat? Voortaan ga ik mijn livestream Fortnite spelen noemen. Waarom mag ik niet meedoen met de race? Waarom kan ik nooit wat doen? Waarom? Ja. Kijk je video hebben, wat wil je? Wat? Ik ga deze game echt verwijderen, weet je dat? Wat is dit nou? Nou ja, wat kijk ik? Dit is wel een gaar spel. Stop man, geen zin meer. Het doet zo fucking op. 2 kijkers. Japan.
ik Engels praat, heb ik dus wel meer kijkers, dat weet ik. Hallo. Kijk naar de switches. What the fuck? Start, ja. En ze werkt, heb ik zo. Ik kijk strak. Maar wat is dit? Waarom is het zo raar? Dit is geen first person, wat is dit? Waarom? Ja man, wat is dit? Is dit de game? What the frick? Oh, dit kan. Ja. Mag alsjeblieft een race houden, stop. Oh. Switch on. In this video, I'm going to show you the differences between the Cherry MX switches. If you're looking at buying a mechanical keyboard, you might be wondering which switch will work best for your application, and hopefully this video will help you find the best solution. We may not offer all of these switches in our key mouse products, but this video is just a demonstration of how each of the Cherry MX switches sound and feel. You can buy a small switch tester on Amazon, or you can borrow one from a friend, or you can test, but you can't actually tell when each of the switches activate when they are pressed, because they're just dumb switches. As you can see here, I've wired up each of these switches with a white LED, so the LED will light up when the switch activates as it's being pressed. I'm also using some of our key mouse components to control the LEDs, which may be a little overboard, but it's fun to tinker with. Just to show you real quick how I have the test switches connected with the key mouse components that I'm using. I have the power from the computer coming into the main board here. This is just the key mouse main PCB. I have a power switch connected here. A little bit of fun tinkering with tile with clicky sound and linear. Starting from the right, the first three switches are tactile switches: the brown, the clear, and the gray. Tactile means they have a small bump when pressing the switch, so you can actually feel when the switch is pressed. The brown are the most commonly used cherry switch and are ideal for everyday use and gaming. The clear and gray are typically used as spacebar switches on keyboards that use the brown switch. The blue and green are also tactile, but they have a clicky sound when they're pressed. Ja, maar wat moet je doen? Typing keyboard sound while also having the feedback when the switch is pressed. These switches may not be a good idea if you're working in a quiet or multi-person environment. The blue switches are most commonly used for data entry or typing applications. The green switch is typically used for the spacebar switch on keyboards that use the blue switches. The last four are linear switches. Linear means they don't have any kind of bump or feedback when the switch is actually pressed. It is just a smooth, steady pressure until the switch bottoms out. The Speed Silver have the shortest actuating force of all the linear switches, and are designed for gamers or users who like extremely short reaction times and high switching frequencies. The red and silent red are designed more specifically for gaming, and the biggest difference between the two is the sound. The red aren't really that loud, but the
silent red gives the user the assurance that the keyboard is going to be quiet. The silent red do have a slightly shorter actuating force as well. The black switches have the highest actuating force of the linear switches and are most commonly used for industrial and point-of-sale applications. There is also a silent black available for users who prefer a stiffer linear switch who want the assurance of a quiet keyboard. Let's take a little closer look at each group so you can actually see when the switch activates.